Frank, die staat daar klaar. Ja, Frank, roept u maar. Ja, hallo, we zijn er weer. We zijn weer terug en we hebben nu nog een actie van de ECD. En die gaan zelf wat doen. Dus ik zou zeggen, ik ga maar gewoon even kijken. En geniet ervan. Hey, allemaal aan de andere kant van de lijn. Hey, we hebben even wat voorbereid met z'n drieën. En we gaan even terug in de tijd. Vorig jaar, half december 2020. Toen hadden we heel veel pennen verkocht. En toen hadden we 3050 euro opgehaald. En over één ding waren we het ons eens. Wij gaan dit nooit meer doen, zo'n actie. Maar toen werd het eind oktober 2021. En toen kwam er een gedicht aan met de post in de ECD-ruimte. Een gedicht met een letterlijke smeekbede of we toch heel misschien een klein beetje iets wilden doen. En dit gebeurde er toen bij ons. Nee, dat gaan we niet doen. Wat vinden echt jullie? Niet. We hebben geen tijd. Kunnen we wel echt keihard nee zeggen? En wat dan? Oktober is al om. We hebben dan maar 6 weken. En wat kunnen we nog in 6 weken? En wat willen we dan gaan verkopen? Stressballen misschien, want daar krijg je stress van. Ja. Nee. Ja? Misschien. Kan. Verkoop dat. Maar dat bedrag van vorig jaar, hè, dat halen we nooit aan te nemen. Want daar hebben we echt nu te weinig tijd voor. Dat gaat niet meer lukken. Maakt niet uit. Alle beetjes helpen en dat circusdoel is zo leuk. Als dat toch zou lukken. Oh Jezus, gaan we het echt doen? Ja, ik help al mee. Maar dit jaar ga ik niet on the lead. Ik ga het niet doen. En wie gaan we dan allemaal vragen om mee te verkopen? Want we kunnen het niet alleen. Ja, we gingen het echt doen. En 2 dagen later was de eerste bestelling een feit. En daar gingen we weer. 5,5 week lang draaide bij ons alles om stressballen. Geen 6 weken meer, want het glazen huis werd vervroegd. Zeker, dat kon er ook nog wel bij. Bedankt weer corona. Partners, kinderen, broers en zussen die schudden hun hoofd. Gekke werk, jullie zijn knettergek. Huizen veranderden in complete magazijnen. We scheurden van huis naar huis om de bestellingen op te halen. Tijdens online meetingen stonden we op, want de deurbel ging om een bestelling op te pakken. En ze hadden gelijk, gekke werk was het weer. En gekke werk bleef het. En oh ja, niet onder lead gaan was geen optie. We waren allemaal onder lead. En toen werd het 4 december. Blauwe tenen, blauwe vingers, koud tot op het bot. Na een dagje stressballen verkopen in Op de Kamp. Hoeveel mensen daar op de wies wel niet kenden, was echt mooi om te zien. Maar hey, alles voor het goede doel. En dan het einde van de dag tellen. Dit gaat beter dan verwacht. Kunnen we er nog een eindspurt uitpersen? Kunnen we die laatste ballen ook nog kwijt? 9 december 2021. Taaldag. Tellen, tellen, tellen. Rekenen, rekenen, rekenen. Hier nog een verkoopje. Onverwacht nog een grote klapper. Jeetje, wat was dat even spannend. Geen ambities richting het bedrag van vorig jaar. Dat was nog steeds niet reëel. Maar dit was al boven verwachting. Vandaag kunnen we alleen maar zeggen, wauw, we zijn trots. Trots op al onze kopers en trots op al onze verkopers. Moe? Ja, absoluut. Doen we het nog eens? Echt niet. Of zal ik dat niet zo hard roepen? Maar we zijn wel voldaan. We willen iedereen bedanken die ons geholpen heeft. Dus al onze lieve kopers die ons ook dit jaar weer geholpen hebben. Alle verkopers, en dat zijn er ook meer dan jullie denken, namelijk Nico, Gerry, Diana, Jacqueline, Ingrid, Marlies, Ilse, Natasha, Erwin, de receptie van Op de Bies, de receptie in Sittard, het winkeltje en Bijzonder. En een speciaal woordje van dank weer aan een aantal bedrijven en stichtingen die voor hun ongelofelijke lieve sponsoring en bestellingen. Schoenmode Beursjes, Zonnebloemafdeling Sittarderweg, Zonnebloemafdeling Schaatsbergenveld, Oude Vereniging Basisschool De Schakel, Top Change, Vocalgroep Allianz, Fysiofit Gijssen, Parelloop Runners Brunsen, Matrix Verzekeringen, meerdere teamleiders en meerdere groepen, Roger van Loon voor Pergamijn en Robert Schwab voor Zorg en Co. En dan nu, eindelijk het grote moment en jullie zien het al aan mijn kop, denk ik super trots zijn, want we gaan het eindbedrag onthullen. We zijn niet voor niks zo moe, want wat hebben we opgehaald dit jaar? Dat gaat mijn lieve Ingrid onthullen. Maat Jacqueline, zeg jij het maar. 5 euro op het laatste. En dan een 0 en een 1. 3000! Kijk! Ja, dat
de laatste partypoppers. 3000! En dan hebben we toch het bedrag van vorig jaar verbroken. Nou, 3100. Niet normaal, man. 3105. Heel mooi bedrag. Ik geef hem mee naar de studio. Te gek gedaan. Heel erg bedankt. Het is wel echt een heel hoog en heel mooi bedrag. Ook inderdaad iedereen bedankt. Leuk dat dit inderdaad overal hier gebeurt. En ik zou zeggen, we gaan weer terug naar de studio.